van de week voor het eerst eens mountainbiken in mijn leven en ik kan nog steeds niet normaal zitten. Dus nou elke week gaat fietsen, gewoon 2 of 3 keer in de week, dan wordt het beter. Oh ja, nee, laat maar dan. Laat maar. Vandaag bij wielervereniging De Jonge Renner. Het damesteam van deze wielervereniging wordt gesponsord door Jacques van der Noord Potatoes. En vandaag gaan ze hun nieuwe tenues showen. Een soort modeshow dus. Waarom doen wij eigenlijk niet mee? Ik weet al waarom. We zijn een knap genoeg. If you really want to race hard, you need potatoes en paddles. En die heb ik dus niet. Dus dat is wel een beetje lastig. Met potatoes kom je ook heel ver. Ja. Vandaag worden allerlei kleding geshowt, zeg maar. Ja, we hebben een jekje voor de ogen heen, maar dit is wel top inderdaad. Goed materiaal, dus we zijn er blij mee. En dan even showen. Gaaf hoor. Oh ja, want er zit bij deze broekjes, dat is toch altijd zo hard, of niet? Nou, het zaal is hard, maar... Ja. Potatoes are a cycler's best friend. Van de week voor het eerst is mountainbiken in mijn leven en ik kan nog steeds niet normaal zitten. Dus nou, elke week gaat fietsen, gewoon 2 of 3 keer in de week, dan wordt het beter. Oh ja, nee, laat maar dan. Leo, waarom sponsor jij dit team? Wij sponsoren verschillende wielerinitiatieven. Nog een clubje wat deze zomer een tocht van 543 kilometer gaat doen in Noorwegen. We willen daar vooral mee laten zien dat met name aardappelen heel erg geschikt zijn voor duursporten. Ja, ik vind het echt super. Ja? Ja. Ja, wil je ook een keer proberen of niet? Mag dat? Ja. Maar heb je wel potatoes gegeten vanavond? Ja, wortelstam. Oké. Wow, dit is echt best wel licht. Die kan je zo op je rug meenemen. Ga je niet wachten? Kom je er nog af? Nee, dit gaat... Nee. Dit lukt niet. En dat was ook mijn debuut op een racefiets, ging echt supergoed. Dit is de sportdiëtiste van de dames. Als ze praten over wielervoeding, dan denken de meestal meteen aan pasta. Maar eigenlijk, als je kijkt naar aardappelen, die bevatten wat meer voedingsstoffen dan onze witte pasta die wij heel veel eten. Je kunt heel erg variëren. Vet! Jij bent begeleider van het team. Als ploegleider heb je diverse taken. Zorgeloos naar de koers kunnen, daar zorgen wij voor. Primair doel is zeg maar om ieder seizoen één renster af te leveren aan een profploeg. Gaat er iemand naar een profploeg? Ja. Ja? En dat komt natuurlijk omdat ze allemaal aardappels eten. Absoluut. De bruine motor of zo? Of de zetmeelmotor. De zetmeelmotor, ja. Hoe kunnen we de aardappel het best innemen als we gaan sporten? Een paar uur voor het sporten in ieder geval. 'S Morgens aardappels eten, die staan niet op het menu, nee. Dus dan eet je ze de avond voor. Dan heb je in ieder geval koolhydraten gestapeld in je spieren. Ja. Die ervoor zorgen dat je genoeg energie hebt voor de wedstrijd. Koolhydraten gestapeld in je spieren? Ja. Oké, dat kan dus ook. Dames van De Jonge Renner.